No, me estou contente com a visita de senhor Odeber. Está gewoon uma boa conversação. Está felicitar nós como Cuerpo Policial com Bodycams. Não, sim, está desenvolvimento importante para nós Cuerpo, mas também para nós Pueblo. Dus ja, está gewoon met een hoop contento. 1 de juli 2025 begint oficialmente nos te lansen Proyecto piloto. En nou ja, het gaat eigenlijk denk ik een maand of... Na 2 maanden wisselen we de teams. En na nog een keer 2 maanden, dus totalmente ter 4 luna, zullen we de bodycams evalueren en ons erbij over implementeren bodycams naar organisatie. Bom, nós sentimos mais bom, omdat bodycams naar het draagt bij com siguridad. Dus não é somente siguridad de nos pueblo, pero siguridad para mi colega na também. Sabe que tá muito importante. Bodycams draagt bij aan transparência, het draagt bij aan het professionalisme. Nos está in staat para evaluar casuïstieken e também está versterkt dialogico. Dus het draagt bij naar, por ejemplo, bewijsvoering. Pero é mais importante costa esta draagt bij com a seguridad de nós e nossos colegas e a transparência na nossa comunidade. Dus oorbetaan een casuïstiek com burger of com een situatie. Allebei kunnen we de situatie anders ervaren. Op deze manier, en op een andere manier. En beelden dan die uit de bodycams worden verkregen, kunnen ervoor aan bijdragen dat we elkaar beter begrijpen. Kunnen we ons te waken hoe toe, qua passa of taambe, bij aan het deescalerend vermogen. Pas op de bossa, ja, wat er nu hier gebeurt, kiko mia hasi, kiko aboa hasi, weet je, dat wordt vastgelegd. Dus het draagt bij, het draagt een bewustwording, het deescaleren een situatie tenso.